Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. When I learned to have empathy for someone else's reality, the current state of complexity showed no such thing as simplicity. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joet weer mij een bijzondere gast onder de tafel. Wie haar al een tijdje onder het volgen, want ze is jong, heel erg talentvol en ze componeert muziek. Al speelt ze zelf ook viool. Ze bent al een tijdje net meer in Friesland, maar haar roots liggen hier wel degelijk. Ik had het over Karmiet van der El en die zit hier op tafel. Welkom. Welkom, hi. Hoe is het? Ja, goed. Ja. Drokke tijd of net? Het was wel druk. Het is nog steeds eigenlijk best wel druk. Dus op zich wel, maar het kan drukker. Dus ik heb niks te klagen. Het is nu nog lekker druk, laat ik het zo zeggen. We hebben het vooral druk mee op dit start. Ik schrijf op dit moment een pianotrio voor het Storioni Trio en het Storioni Festival in Eindhoven. Dus dat is wat 1 april af moet. Dus ja, Dat klinkt bijna een beetje als een deadline en dan denk ik maar nog een hele grote douane of net. ja eigenlijk wel. Ja. Best toen je die deadlines nedig had? Ja, zonder deadlines kan ik niet werken. Nee. Nee. Dus een heel duidelijk punt. Ja. En er vaak op het laatste moment nog bij beginnen of valt dat wat daar? Nou, ik denk niet dat ik echt op het laatste moment begin. Maar ja, diamonds are made under pressure. Ben ik absoluut met die is. Ik vind het mooiste best, want zoveel jonge componisten hebben we net in deze provincie. Bij componisten denken mensen voortdurend altijd om klassieke muziek. Maar best ook gespecialiseerd in klassieke muziek? Ja. Of is het wat breder? Dus ik wat dingen van de jazz dorst? Nee, ik ben echt wel klassiek. Dus wat ik doe, dat is echt klassieke muziek. Maar wat we net hoorden, Genevieve Murphy. Zij heeft dezelfde opleiding als mij gedaan in Den Haag. Een paar jaar voor mij. En dat is dus duidelijk veel minder klassiek. Dus het is zeker binnen mijn vakgebied op dit moment helemaal mogelijk om ook daarnaast popmuziek, jazzmuziek en whatever eigenlijk te doen. Ja, echt letterlijk het experiment te zieken. Ja, alles kan en alles mag. Ja. Welke hoeken zit u van in gevoel nou? Zit u in de experimentele hoek? Nee. Of juist of wat meer in de Ja, ik zit wel een beetje in de klassieke hoek. echte klassiek? Ja. Ja. Ja, of nee, meer echt geschreven. Het is vaak wel uitgeschreven wat ik doe. Ik ben wel aan het experimenteren met meer vrijheid geven aan muzici en daar dingen mee doen, maar dan vaak toch nog wel klassiek geschoolde muzici. We kunnen er weer weinig op praten, want het intrigeert mij altijd hoe muziek ontsteert. Ik kom een beetje uit de gewone popwereld waar je dan eerst achter een piano zitten of een gitaar zit wat te plukken. Hoe ontsteert muziek bij die? Ontsteert dat in een holle? Nee, ook gewoon een beetje plukken, een beetje spelen, een beetje heel goed nadenken van wat wil ik. En vaak dan heb je bijvoorbeeld vooraf een thema of een idee. En dan ga ik daarover nadenken. Van goh, wat associeer ik daarmee? Hoe zou een eventueel stuk met dit thema eruit kunnen zien? En dan ga ik daarmee aan de slag. En dan ga ik dan een beetje improviseren en dingen doen. Ja. En begint het wel met een soort melodie? Ja, vaak wel, bij mij wel, ja. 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 En dat probeer je dan nu te bouwen. Ja. En zijn melodie, dat ontsteert ik mij het pingelen of wat dan ook? Ja, wel op viool vaak of op piano. Ja. Wat lijkt hij het best? Want toen spelen ze viool. Ja, viool. En het componeren wil ik het makkelijkst bij de viool. Ja, eigenlijk wel. Maar op het moment dat het over harmonie en zo gaat, is een piano gewoon toch wel handiger. Omdat je dan makkelijker 5, 6 klanken kan spelen. Je hebt het gewoon net iets meer grip op, zeg maar, de verticale muziek. Ja. Hoe best bij het idee kwam dus toen componeren woest? Nou,
ik heb het nooit echt gewild, dus dat is een beetje een dingetje. Best erin roegelen? Ja, een beetje. Ik ben gerosseld door Onne Oosterhaven. Ah, you're a victim. Zeker. Ja, want om even duidelijk te maken, de best opgegroeid in Snits. Ja. Een echte sneker wat Ja. dat betreft. Ik zeg trouwens, dus geboren best in Duitsland, hè? Ja. Ja, nou, hoe is dat al te lezen, maar via Duitsland best in Snits. Ja, mijn moeder werkte in Duitsland en toen kwam ik en toen dacht ze, moet gewoon opgroeien sneek. Dat kennen we door. Maar die mensen wonen echt een sneker wat dat Ja. betreft. Ja. Familiegraf, alles. Wat weet de protte muziek om die heen? Want we nemen het even Anna Oosterhaven. We komen voor straks ik er wel even over te spreken. Want dat is natuurlijk heel belangrijk geweest via het Bogeman en een heel soort talenten in Friesland die daar het vertrouwen in kregen. Maar wat tussen protte muziek? Jawel. Ja, mijn moeder die vond altijd wel heel belangrijk, gewoon muziek. Dus ik heb ook viool gespeeld. Ik was niet een groot talent of heel serieus. Dus dat was ik niet. Ik was gewoon een kind dat vioolles had. En toen kwam ik op Bogerman. En toen dacht ik, ik wil mijn viool wel weer uitpakken. Want ik had hem eigenlijk alweer ingepakt. Zo was ik dan ook weer. Want ja, als ik hem uitpakte, dan kon ik lessen missen. Dan hoefde ik niet naar de les. En ja, dat kwam mij gewoon heel goed uit. Want ik ging niet zo graag naar de les. Dus op die manier ben ik weer viool gaan spelen. Meer gaan spelen. En heb ik zelfs nog muziek als eindexamenvak gekozen. Oké. Dus eigenlijk een hele wonderlijke manier. Ja, eigenlijk is het heel wonderlijk. Beetje raar, ja. Ja, maar Heel goed, spontaan. dat maakt het vaak de leukste carrières wat dat betreft. Maar, Ja. want wanneer is het idee, je kent wat mij en het lukt mij echt en ik wil hier echt verder mee. Want uiteindelijk best op het conservatorium in Den Haag te wonen kan. Ja, van dat hij best, had denk ik nog wel wat stappen zet. Hè? Nou, best wel weinig stappen eigenlijk. Want ik had dus muziek op de middelbare school. En ik heb toen volgens mij nog heel even bij Liewe Toren vak M gevolgd. Dat was dan een voorbereidingsklasje op het conservatorium. In de 6e klas heb ik dat gedaan. En volgens mij wist ik pas in de 5e, nadat ik mee had gedaan met het MBE. Met het Nederlands Blaasensemble op weg naar het nieuwjaarsconcert. Dat moest ook verplicht van Onne. Ja, pas toen dacht ik, ik wil misschien iets met muziek doen, maar ik weet niet wat. Dus ik had heel lang zoiets van, ik ga wel docentmuziek doen of zo. Dat leek Onne ook het beste idee. Toen had ik ook workshops op KC, op het Koninklijk Conservatorium, bij mijn oude hoofdvakdocenten. En toen dacht ik, dit lijkt me ook wel leuk. En uiteindelijk heb ik alleen maar auditie gedaan voor compositie en niet meer voor docentmuziek. Hoe gaat dat? Als de auditie was voor compositie, dan was dus zelf een stuk presenteren wat skreun had. Ja, 3 A4. 3 A4 stukken, die doe je er eerst. Die stuur je in naar de school met een motivatiebrief. Vervolgens komt er een voorselectie. En dan mogen er volgens mij iets van 20, 30 mensen mogen op auditie komen. En dan maar afwachten dus. Ja. Hoe ga je dat bij die? Wie het heel spannend, zenuwachtig? Of? Nou, je doet nooit op één school auditie. Dus bijvoorbeeld in Amsterdam was ik best wel zenuwachtig. Maar in Den Haag, ze waren mijn auditie een beetje vergeten. Dus ik mocht heel laat nog komen. En dat ging eigenlijk heel, heel goed. En het was een hele goede sfeer. Iedereen was heel aardig. Ze waren gewoon heel fijn. Ja. En het gaf mij ook wel een goed gevoel dat ik dacht van, daar wil ik wel studeren. Maar dat wie wel in de setting van, dat doe dan maar die viols die eerste. Nee. Dat is met een vioolauditie, ja. Maar de compositie niet. Nee, je stuurt gewoon de stukken in. En vervolgens kom jij binnen. Dan zitten er, in het geval van destijds, waren iets van 8 docenten. Die zitten om de tafel. Jij komt binnen, echt zoals een klein pupje kom jij binnen met je grote oogjes. En dan gaan ze vragen vuren. Ja. Komt u maar, en leg het maar uit. Ja. Dat zeg maar wat je ermee wil. Ja. Maar echt, best eigenlijk heel jong. Ja. En dan mag dus al een behoorlijke visie uitlezen kunnen. Dat lijkt me best pittig. Ja, vond ik ook wel heel moeilijk. Nou, vooral voor iemand die er wat inroegelen is. Ja, en ik had natuurlijk niet die achtergrond als bijvoorbeeld een klasgenoot van mij die een master piano had gedaan in Italië. Nee. En vervolgens die bachelor ingaat. Dus ik miste wel heel veel basiskennis. Wie de vertrouwde wereld voor jou? De hele muziekwereld, de klassieke muziekwereld, de orkesten? Of... Nee, eigenlijk helemaal niet. Daar kwam het eigenlijk helemaal... Eigenlijk wel. Ja, kijk, ik kwam natuurlijk uit de Boogmanwereld. En de Boogmanwereld is superleuk. Middelbare school. Middelbare school, ja. En heel veel jazz.
Het is echt heel veel jazz. Ook wel een beetje klassiek, maar voornamelijk jazz. En dat is leuk en alles is haalbaar. En dat is goed voor de middelbare school. Maar dan zit je op het conservatorium en dan opeens is alles heel stijf en strak. En daar moest ik heel erg aan wennen. Ja, want de klassieke wereld hing natuurlijk van conventies ook. Ja, denk ik, hè? ja er zijn wel veel. Het is natuurlijk nu ook wel een beetje allemaal vrijer aan het worden. Ja, is het wat losser? Ja, het wordt wel losser. Ja. Maar het is wel, ja, het was wel voor mij, ik moest wel wennen. Ja. Ja, en wat ik al zei, wat gongs vaak naar klassieke... Nee, helemaal niet. Ik weet nog dat op een gegeven moment dat het NNO in Sneek kwam. En dat mijn moeder zei, nou, jij gaat. Je gaat ook in je eentje. En ik had echt zoiets van, nou... Nee. Mij niet bellen. Dus nee, echt... ik vond wel klassieke muziek wel mooi. En ik ontwikkelde ook wel in die laatste 2 jaar interesse. Maar naar concerten ging ik niet echt. Dus dat steeds kwam allemaal later wel. Nu wel heel veel. Ja, ik heb ook een tijdje voor een app gewerkt. Dus ik heb me heel erg alles... Ik heb eigenlijk 4, 5 jaar heel hard gewerkt om die hele wereld mijn eigen te maken. Ik heb daar wel bewust voor gekozen dat ik dat wilde. Ja, wat was dan... Rest de kost is een soort vreemdeling in die muziekwereld blues, hè, of net? Nee, ik denk, je hebt dan juist een hele andere visie en dat is ook heel waardevol. Ja, juist met de frisse neus Ja, erin. je hebt dan juist met een hele frisse neus, dus je ziet niet alle haken en ogen. Terwijl dat dat hele franke vrije. Het heeft wel echt iets heel goeds ook om misschien die kennis niet te hebben. Bijvoorbeeld heel veel over jazz te weten. Of heel veel over experimentele muziek te weten. En dan voor zo'n orkest te schrijven. Ik denk dat je dan ook iets heel moois kan creëren. Want je bent niet bezig van, oh, maar dit hoort zo, dat hoort zo. Zo doe je het niet voor een orkest. Maar ik ben daar dus wel mee bezig, dus ja. nou ja, we even de link lezen, maar het best nog echt wel om te componeren. Kist dat dus nog wat vrij u dwaan? Of merkst toen die zelf ook al dat die om bepaalde regeltjes begint te houden? Nee, ik werk wel vrij. Best nog steeds wel vrije denker, ik vind dat ook wel heel belangrijk. Ja, ik wil niet 2 keer hetzelfde stuk schrijven. Nee. Fascinerend. Ik wil daar nog volle meer van weten, maar door hier het al even hoor, wie haar muziek draait. Genevieve Murphy. Ja. Dat is een Schotse dame, begreep ik. Ja. Die zit hier in Nederland. Ja. En die had eigenlijk een vergelijkbare opleiding als jij dus. Hetzelfde. Ze heeft ook wel voor klassiek, volgens mij voor RCO, Concertgebouw Orkest Camerata heeft ze geschreven. Maar ze doet dus ook heel veel hele toffe solo-projecten. En ik vond dat super inspirerend. Ja. Ik was toevallig op haar show op Gouden James 1,5 jaar geleden of zo. En toen deze cd en dat was zo briljant. Dat was echt een van de leukste voorstellingen die ik de afgelopen 2 jaar heb gezien. En dat weer het theatrale of zit er mijn muziek in uit te luisteren dan? Een combinatie, denk ik. Ik bedoel, als allereerst dan luister je gewoon als mens. Dus je luistert met je hart. En daarna ga je pas nadenken van, goh, wat hoor ik? Ja. Maar ik kan dat ook heel goed uitzetten. En zij is dus het voorbeeld van hoe je vrij denken en vrij componeren kunt. Ja, en gewoon hoe ook alles samen kan. Ja. En live jongen dus. Ja, ik ken er ook wel, dus. Is aan Genevieve nou iemand die het aanlegt de vrouw ook in mij zijn verhaal of net? Ik denk het wel. Ik denk dat zij wel van alles kan. Ja. Grappig. We beginnen orenmuziek draaien. Louis Andriessen. Ja. Waarom? Ja, ik heb natuurlijk in Den Haag gestudeerd. En dan valt de naam Louis Andriessen wel eens. En toen op een gegeven moment had volgens mij Martijn Panning het over dit werk. Ides Puis. Dat gaat eigenlijk een beetje over iemand in de... hoe heet dat? In de woestijn. En ja, ik weet niet, het is gewoon een stuk wat mij enorm raakt. En wat ik gewoon heel erg mooi vind. Ja. Dus. En de componist? Louis. Ja, Louis is fantastisch. Ja. Sorry, je blijft Haags. Ik kan van alles vinden. En ik ben ook best wel afgezet tegen Louis. Maar niet tegen alles hoor. Ik vind ik vind ook het album waar het uitkomt, The Memory of Roses, dat is echt heel goed. Maar ik weet niet, dit is... Ja, ik weet het is zo'n briljant werk van hem. En je hoort ook echt die Haagse harmonieën en door de volharding ook. Zijn orkestje, dus ja, ik weet niet, dat hoort er gewoon een beetje bij. Ja, maar was het nog steeds een beetje dubbelek van de ene kant een beetje te verzetten en aan de andere kant om Erems te dek weer dus. Ja, nou, ik verzet me er nu niet meer tegen, maar in het begin heb ik dat wel een tijdje gedaan. Ja. Waarom ben je dat? Het is gewoon een beetje... De gevestigde orde of zo? Ja, dat is wel een beetje ja.
Ik denk hem gewoon een beetje wilde afzetten. Nou, dat mij toch? Ja, Ja, ik vond nee, niet maar, alles de mooi. muziek had ik Rebels nodig, toch? Nou, of nou Louis Andriessen niet mooi vinden, de rebelleren is. Nee, ik vind wel, ja. Ja. Het hoort er gewoon wel bij. Dat is ook belangrijk. Los laberintos que crea el tiempo se desvanecen. Muziek van Louis Andriessen, componist. Helaas net meer onder us. Nee. Vrij recent. Ja, volgens mij 2020 of 2021, juni. Ja. En verstaan, helaas. Muziek op het lijstje van mijn gast, Stuart. Waarvan ik te gek vind dat ze hier is. Want ze is druk met een heel soort composities. Is ik een heel groot in een Ronester te vinden. Karmiet. Ja, San Louis Andriessen. Dus hij is aan de ene kant... Nou, daar bots ik wel een beetje op. Aan de andere kant omarm ik het ook Ja. wel. Hè? Merk je dat vaak bij die naar muziek daar, dat het soms even een plakje krijgen mat of zo dan? Ja, ik denk sowieso, je moet altijd een beetje eraan wennen. Nieuwe klanken moet je altijd even aan wennen. En ja, op een gegeven moment dan omarm je het ook wel. Ja. Dan mag alles zijn zoals het is. En hoe is het je nou componist? Ik zeg maar een Bach en een Mozart, de grote jongens. Hoe beleefst dat? Oh, dat is gewoon perfectie. Ja, hè? Ja, Ja. het is gewoon echt heel goed. Ik denk zo'n Bach... Ja, ik heb heel lang geroepen geen dag zonder Bach. En dus soms dan luister ik eventjes geen Bach. En dan denk ik van, ja, wat een onzin, geen dag zonder Bach. En dan luister ik weer Bach. En dan denk ik, ja, geen dag zonder Bach. Dus ik kan eigenlijk ergens ook weer niet zonder Bach. Het is ook weer natuurlijk iets wat heel erg verworven is met de viool. Ja. Hetzelfde geldt ook voor Mozart. Hoe speelt dat een rol in die componistenbestemming? Want zo'n Bach is zo'n enorme grootheid. Het kan ook een soort monster worden op een gegeven moment. Hè? Gevoelsmetig. Nee, ik zie het eerder als een soort inspiratiebron. Toch Gewoon wel, hè? kijken, hoe Ja. doet hij het? Hoe deed hij dat? Wat doet hij harmonisch? En wat kan ik daarvan leren? In Ja. plaats van, ja, denk in obstakels. Ja. Ja, want dat kan het wel weer niet horen Ja, natuurlijk. Hè? ja. Dat is, Ja, maar als het zo oud is, dan natuurlijk ook weer niet. Want er zit een hele andere praktijk aan. Want als jij op dit moment echt Bach wil spelen, dan zit je toch wel in de oude muziekpraktijk. Dus dan zit je met andere stemmingen, andere instrumenten, als je het echt authentiek wil doen. Ja. En anders dan, dat kan natuurlijk ook niet authentiek, maar ja, dat is toch wel anders. toch nog even over de jeugd. Wat voor platen, wat voor popmuziek spelen dat een rol in je leven of niet? Jawel, ja. Ja, ik luister veel popmuziek. Ja. Het is als een soort soundtrack van de jeugd als het ware. Ja, ik luister op een gegeven moment ook wel veel Bach. En ook wel Mozart. Dat is gewoon wel iets waar je vaak mee begint. En ja, verder, ik luister echt van alles. Ik heb echt allemaal fases gehad. muziek en nog eens muziek. Ja, ik luisterde echt gewoon. Ik heb ook echt heel lang dat ik heel veel naar de Beatles luisterde. Als tienermeisje. De Beatles, de Rolling Stones. Vond ik altijd wel heel tof. Wel stoere muziek al leren. Ja, ik ben ook wel een tijdje van die punkbands. Paramore. Ja, dat soort. Steert dat intussen heel vier van die oor, dat soort van muziek? Of? Nee, het is natuurlijk nog steeds wel eens dat ik dat luister. Ik vind het juist wel lekker. Het is een beetje een soort van alsof het een knipoog naar het verleden is. Want gangst ook wel naar concerten, dat soort dingen? Of, Dat dus bijna niet. Nee, hè? Nee, ik heb wel nooit heel veel gedaan. Ik ben wel eens natuurlijk naar wat concertjes in het Bolwerk geweest. Maar verder, Nee. volgens mij 1 keer bij Wit Temptation ben ik geweest. Oké, nou, een toffe band. Is het in dat opzicht die leven echt wel heel anders worden qua benadering? Want zij is best wel vaak naar concerten, daar nou. Ja. Maar hoor, dus het is er heel anders in dus. Ja, het is natuurlijk ook wel gewoon de mogelijkheid. Als jij in de Randstad woont, dan is op elke hoek is gewoon een concert. Ja. Het is allemaal hartstikke tof en hartstikke gek. En alles is er, ook heel veel popmuziek. Daar ga ik niet veel heen. Vind ik jammer. Ik wil heel graag, wel meer naar popmuziek, maar het is altijd uitverkocht. Ja, precies, ja. Het verkoopt altijd uit. Maar
Wat in de popmuziek van No, wat Ja. wat zou zin willen? Oh, ik ga toevallig over 2 maanden, of nee, met Koningsnacht ga ik naar Vrouwtje. Dat vind ik wel heel leuk. Ja, Ja, dat is echt wel de nieuwe generatie Ja. artiesten. Hè? super vet. En ik wil ook, S10 had dan bijvoorbeeld, ik neem maar een Pinam. ja. En daarboven natuurlijk Billie Eilish. Ja, Billie Eilish vind ik ook wel tof. Ik vind Ray nu ook heel tof. Zij is nu een beetje een soort van TikTok-sensatie-achtig. Maar ik vind het heel tof, Ray. En daarnaast Beyoncé. Ja. Beyoncé. Ja. Nou, die had ik een keer live zien. Ik zie niet meer jaloers, meidje, maar dat is Ja, echt... ik wilde gaan, maar het is echt gewoon... Mijn vriend stond op nummer 120.000 en ik stond op nummer 130.000. En toen dachten we, "Mwah, dit wordt hem niet meer. Dit wordt hem niet Dit meer, wordt nee. hem gewoon niet. Wat spreekt hij in Beyoncé vooral hoor? Ja, vooral de hele entourage en de hele show eromheen. Ik haar hele attitude Ja, misschien. de Hoe hele ze erin attitude. Het is staat. gewoon echt zo'n powervrouw. Het is echt wel... Maar het is ook gewoon echt lekkere muziek. Ik was daar als tiener dus ook altijd heel erg fan. Ik had altijd al haar cd's. En toen heb ik een paar jaar eigenlijk helemaal niks geluisterd. En toen appte een vriendin van, ik ga naar Beyoncé. En toen dacht ik, oh, misschien moet ik toch weer eens gaan luisteren. En iedereen zat echt zo van, hoezo vind jij Renaissance niet leuk? Dus ik had echt een doorluisterprikkel nodig. Maar nu vind ik het Renaissance album fantastisch. Dus inmiddels ben ik er. Het is dus net zo, als het in die sfeer van een conservatorium komt en met die leeftijdsgenoten, dat op een gegeven moment de popmuziek op achtergrond komt. Dat we in het verleden natuurlijk wel een beetje zagen. Dan ging de klassiek in of de jazz en dan, ja, dat pop, dat, nou ja, Nee. laat maar zitten. Maar dat is wel, daar zit geen morgen meer tussen, hè, had ik het idee. Ja, het is natuurlijk ook, je bent mens en muzikus. En ik speel dan misschien wel voornamelijk klassieke muziek, maar dat betekent niet dat ik niet naar andere muziek mag luisteren. En dat is op hun eigen manier is dat ontzettend inspirerend. Ja, maar in de muziekcultuur werden het al die hokjes in het verliezen. Hè? Oh Maar ja, die, nou, maar die dat- hokjes zijn echt nog Ja, verdwenen. Dus. ja. Je kunt tegenwoordig zelfs nog popviool en zo, dat kun je allemaal studeren. Ja. Dus dat is wel heel tof. Grappig. Hoe weer de oorgang van die van Snits? Nou, percocet, balwerk, bogenman, hele veilig om jou. Hè? Ja. En dan is, ik ben van de ronde stad, ik net New York meidje, hè, maar of Moskou, maar de oorgang weer wel degelijk, denk ik, of niet? Ja, het was wel wennen. Ja, ik heb je voorstellen. Ja, het is heel internationaal opeens. Ja. Dus opeens is alles Engels. En niks is meer Nederlands ook. Dus dat was wel heel erg wennen. Want ik deed natuurlijk een Engelstalige studie. Ja. En ook heel internationaal. Volgens mij zat in mijn jaar, we waren met 2 Nederlanders en de rest was niet Nederlands. We waren met z'n 5 trouwens, dus Heel iets kloske. ja. Ja. Maar dat is altijd. Ja. Maar wist wat de plak voor den dagelijkst? Of had je heel wat wennen, matten? Nou, ik kon wel gewoon Of best wel... hangst dan nog wat bot Snits en Nou, ik denk aan het begin ga je als elke student wel regelmatig naar huis. over Jagger? Hè? Ja. Maar op een gegeven moment dan laat je dat ook meer los en dan vind je er gewoon je eigen wereld. En ik denk dat ik nu niet meer ergens anders zou willen wonen dan de Randstad. Ja. Dus waarom naar Snits? Nee, dat zit er niet meer in. Leuk om naar Mem te gaan, Ja. maar dat is het dan ook Dat weer. is het ook wel. Ja, en het is ook Want hij is gewoon... nog een produconnecties met Friesland verder? Nou, ik heb een paar vrienden nog van de middelbare school die ik regelmatig zie, maar die wonen ook allemaal in de omgeving van Leiden, Den Haag, Amsterdam. Dat Dus- is toch wel, hè? Een hoop jeugd en zeker Ja. als je wat ambities had, die short toch wel richting Amsterdam, Leiden, Rotterdam nemen, die plakken maar op, verdwijnen. Hè? Ja, ja. Ja, dat is wel zonde eigenlijk. Ja. Nou, maar weet ooit nog eens. Maar de veel die er wel tussen denkt. Ja. Want wat had die blik wel eens of verder niet? En als je goh, ik wil ook nog wel eens een periode naar Londen of naar Amerika. Ja, ik wil heel graag nog wel naar Amerika, maar dat is heel duur, heel lastig. En op dit moment zit ik natuurlijk ook op carrière technisch op een punt dat als ik weg zou gaan, dat ik bang ben dat ik alles verlies. Dus ik zou er nog wel even mee willen wachten. Ja, ze is wel op een breekpunt, vind ik, de voel. Nee, maar het is gewoon zeg maar op het moment dat jij echt naar Amerika gaat, dan kun je niet zomaar voor een repetitie of zo overvliegen. Met Londen kan dat natuurlijk wel, dat is geen punt. Dan kun je gewoon de trein nemen. Maar voor Amerika of echt een ver land, dan ja, het is toch wel, je moet het eigenlijk dan wel achterlaten. Want er zit een groot verschil in tussen, nou, ik neem maar even Europa, hier en Amerika met orkesten, het componeren. Ben dat verschillende werelden of liep het? Ja, ik Zit denk het dat heel dicht bij Amerika elkaar? nog best wel op Nederland lijkt, gewoon qua scene. Dus ze hebben best wel vrij is het. We hebben ook wel eens Amerikanen in Den Haag gehad, dus het lijkt wel.
Ja, en verder, heel Europa is verdeeld ook in kleine blokjes. Dus Ja, nee, van Wenen tot Berlijn, van Londen tot Amsterdam. Ja, Ja. neem het maar op. Hè. Dat is natuurlijk heel verdeeld. Ik ja, en ze willen ook overal iets anders eigenlijk. Dus het is heel lastig om te zeggen, ik wil daarop aansluiten. Maar wel stiekem ambitie om de grens nog eens hoor. Ja, maar niet per se als in ambitie, als in werkambitie, meer gewoon om een wereldbeeld te verrijken. Daar is ook helemaal niks mis mee. Nou, over wereldbeelden gesproken. Er kwam mij muziek horen. Dat had alles te krijgen met Bollywood. Ja! Volstrekt logisch. Nee, vertel. Ja, Teremere Beach Mean. Teremere Beach Mean. Dat klinkt bijna snitsers, maar dat is net. Nee, het komt van een Bollywood film. En op een gegeven moment was ik op TikTok aan het scrollen. Moet je eigenlijk gewoon niet doen. Dat is al waar het misgaat bij TikTok. Maar toen kwam ik op zo'n filmpje van Did You Know? Britney Spears' Toxic is based on this song. En dat is dus Teremere Beach Mean. Nu is een vriend van mij, we zijn heel groot fan van Britney. Samen. En dan opeens kwam dit in ons leven. En het is een soort van... Ja, je hoort gewoon de samples. Dus als je het herkent, dan herken je de violen vooral van Britney, hoor je erin. En nu is het een beetje onze partyknaller geworden. Ja, precies. Een soort guilty pleasure. Ja, en zijn vriend, die kan het ook niet meer aan. Want wij hebben echt periodes gehad dat we voice recordings naar elkaar gingen sturen. En dat we ook dit gingen zingen. En we hebben dit echt samen... Hij heeft het ook echt plat gedraaid. Dus zijn vriend kan het ook echt niet meer aanhoren. Maar eigenlijk is nu ons motto soms, als het tegen zit... Nou, gelukkig is er altijd nog teren. तेरे मेरे बीच में कैसा है ये बंधन अनजाना कैसा है ये बंधन अनजाना कैसा है ये बंधन अनजाना मैंने नहीं जाना तूने नहीं जाना मैंने नहीं जाना तूने नहीं जाना तेरे मेरे बीच में कैसा है ये बंधन अनजाना Ja, heerlijk. Uit de Bollywood-sfeer bij Teremere Beach Mine. Daar waar Britney Spears haar mosterd helpt. Dat mij wel duidelijk wezen. Nou, mooi verhaal. Had alles te krijgen met mijn gast van Joert. Want dat is een componiste. En ze komt van origine hier uit Friesland bij. Karmit Vadael. Via het Koninklijk Conservatorium in Den Haag in de wereld van de muziek te leren kwam. De beetje inroegelen. Dat is een beetje het verhaal zelfs. Maar ik had het idee bloedfanatiek nou, of niet? Nou, ik doe wel mijn best, ja. Nou, we steeds van die gevoel. Want toen krijg je nog wat opdrachten. Er zijn grote orkesten die het intussen die stukken spelen had. We komen straks ook nog op het NESCO. Dat is het Nederlands Kamerorkest. Die in een tournee kwam met onder andere Wurk van Dij. Wat wel heel grappig is, en dat is toeval, dat het ierpunt in Sint-Niek in Friesland. Maar eerst even naar die du bent nog gewoon met die studie bezig? Ja, ik ben weer begonnen. Of du bent eigenlijk, ja, het is een soort herstart, hè? Ja, het is een beetje een herstart, ja. Hoe lang ben je er tussenuit geweest? Bijna 4 jaar. Ja. Ja, maar ik had geen master gedaan. En ik dacht, het is gewoon zonde om het papiertje niet te halen. En je hebt verder gewoon daarna nooit meer de mogelijkheid om zo goedkoop te studeren. Dus Ja. ja. Dat klinkt heel praktisch. Ja, dus het was ook wel echt een hele praktische overweging. Maar ik vind het ook heel leuk. Ja. Dus ik ben ook wel heel blij mee. Wat was dit voor een gevoel qua componist? Is dit worst of is dit nog een tussenstap in misschien een hele oorontwikkeling van diezelf? Hoe sjost dat zelf? Ik probeer er niet zoveel mee bezig te zijn. Ik probeer gewoon te doen en het een beetje met de dag te bekijken. Dat kind, dat En is dan- jong. Dat is alle kanten nog op Ja, natuurlijk. en dan als ik op een gegeven moment denk, nou, ik ben er eigenlijk nu wel klaar mee. Ik wil iets anders doen. Dan wil ik daarin mezelf ook de ruimte kunnen geven. Want ook nota, hè, daar was van alles al die natuurlijk. Ik vanuit de opleiding en er was van orkesten zaken skreun. Wat is voor jou een heel belangrijk eikpunt westen van ik ken dit, ik beheers dit, ik boei je wat meer mee. Ik denk dat toch wel de eerste keer dat ik voor een orkest schreef. Voor het residentieorkest heb ik destijds vanuit mijn studie een 1-minute symphony mogen schrijven, anoniem.
Dat was een stukje van 3 minuten. Eigenlijk moest het 1 minuut zijn, maar dat was 3. Goed. En dat was voor mij toch wel het eigenlijk van... blijkbaar kan ik wel voor orkest schrijven. Blijkbaar zit dat toch wel echt in mij. Ja, maar ik kan me voorstellen dat ik wel nodig ga. Van, ik kan iets wel vollen, maar ken ik het ook? Krijg ik het voor elkaar? Ja, en dat was ook niet iets wat ik specifiek wilde of zo. Nee. Het was gewoon, op een gegeven moment kwam die vraag vanuit school van... Goh, wil jij dat ook doen? Toen zei ik, ja wel, is goed, doe ik wel. En toen vond ik het blijkbaar heel erg leuk om te orchestreren en om het uit te zoeken. En toen dacht ik, nou eigenlijk wil ik dit veel meer doen voor orkest schrijven. Want dat is niet niks, hè? Het residentieorkest is een goed orkest, is een zeker. fantastisch goed orkest. Heel erg goed, ja. Misschien dat eens even als voorbeeld. Want hoe gaat dat in zijn werk? Dus schreeuwt iets, dan gaat mij naar het orkest. Ik neem aan dat ik een hele programma lijst en dat er al die meetings binnen of juist net? Nee, bij een orkestwerk is het vaak van tevoren 1 of 2 keer spreek je een artistiek directeur. En vervolgens schrijf je het stuk, hou je aan de deadline, lever je het in. En dan bel je misschien een paar keer met de dirigent die het gaat dirigeren. Ja, want best meestal echt boos bij repetities? Of ja, zeker. Ik ben bij zowel het residentieorkest als viool als de radioviool altijd bij repetities geweest. Ja. Kun je daar normaal dan zitten of had je dan wel de neiging om constant te zeggen, hallo, mag ik even? Maar dat is de bedoeling. Ja. Dat is de bedoeling. Wil dat eigenlijk een beetje? Soms wel, soms niet. Meestal wel. Maar... Ik ben nog wel wat voor een jong mens om even op te staan. Van zo wil ik het hebben. Weet je? Nou, dat doe je ook niet echt op die manier. Het is meer vaak dat... Ik werk veel met Sander Tepen. Die heeft bij mij met het residentieorkest die dingen gedaan. En met het radiofiel harmonisch. En hij geeft mij altijd gewoon de ruimte. En wat wij heel vaak doen is dat we het opnemen. En dat we dan naderhand bellen van... God, dit wil ik anders, dat wil ik anders. En dan op die manier samenwerken. Ja. Heel vaak ga je na de repetitie dan met de dirigentenkamer in. En dan bespreek je eigenlijk alles wat je anders wil. En anders dan kijken zij af en toe zo naar achteren van... En dan moet je dus wel het zeggen. Ja, en met een reactie komen inderdaad. Ja. Hoe viel dat voor een jong mens? Ik bedoel, er zit een muzikanten gepakt en gemazeld. Ja. En een groep. En vaak denk ik nog wel een mooie grote zaal, et cetera, et cetera. Dat lijkt mij al je best indrukwekkend. Ja, het is best wel spannend, want zo'n orkest beoordeelt je natuurlijk ook op zo'n moment. Nou ja, en je bent stuk nummer zoveel wat ze spelen. Ja, hè? dat ook, ja. Hoe vond je dat? Hoe had je dat ervaren? Of stier daar redelijk stevig in? Van, tot komt nu toe, bij al die 3 orkesten, was het altijd wel een warm bad. Ja. Dus ik heb me altijd heel welkom gevoeld. Ik vond ook bij Vioolwijze heel meedenkend. Het RO is heel gezellig. Dat vond ik allemaal heel fijn. Ja. Ze denken allemaal mee en ze willen het allemaal ook zo goed mogelijk doen. Wat bist er intussen achter Westwood Les verschroest? Is dat voor een grutorkest of juist lieds? Of wat meer viool omdat dat zelf dorst? Of... Ik denk dat het een beetje eraan ligt. Ik denk niet dat je... Het is een beetje als eten. Je wil niet elke avond stampot eten, maar op zijn tijd is stampot best lekker. Toch? Of elke avond pizza of patat. Het is een beetje die variatie die je ook nodig hebt, waardoor je ook beter kan ontwikkelen. Dus in die schreeuwen? Ja, want als je kamermuziek schrijft, als je voor 3 of 4 instrumenten schrijft, of voor 1 of 2, dan zoom je natuurlijk heel erg in op bepaalde details, die je dan later weer in een orkestwerk ook kan verwerken. Ja. Dus ik denk, het vult elkaar allemaal aan en het is gewoon belangrijk om het allemaal te doen. In hoeverre moest echt verstand van al die instrumenten hebben om ervoor te schreeuwen? Ik vind het belangrijk voor mezelf om echt wel verstand ervan te hebben en heel veel dingen wel te weten over de instrumenten. Ja, dat kan ik me voorstellen, maar ja, een noot is een noot. Hè? Een noot is een noot, inderdaad. Dus het is geen noodzaak. Zolang je niet noten opschrijft die niet op de instrumenten zitten, kan denk ik iedereen het. En je een beetje met ademhaling en zo rekening houdt. Ja. Timing, dat soort zaken. Ja. Want kist je hebt al die muziek al in Holland als het schreeuwen was? Die cello wel. En de viool. Ja, als ik ga orchestreren wel, dan denk ik gewoon vooral ook van, goh, wat zou ik onderzoeken en waar ben ik benieuwd naar? Wat vind ik mooi klinken en dan orchestreer ik zo. Want wat is voor jou muziek eigenlijk? Ja. Muziek, ik denk dat het gewoon geluid is. En ik denk alles is muziek. Alles is muziek. Ja. Zou je zonder muziek kennen? Nee, hè? Nee. We gaan straks een stuk van die draaien, maar eerst nog even een absolute klassieker van Louis Armstrong.
Nou, meestal viel hem ook om. What a Wonderful World. Ja, hij is prachtig. Prachtig, ja. Ja, zit die zomaar in je lijstje gekomen omdat hij mooi is of zit er nog een verhaal achter? Nou, het is een beetje cynisch bedoeld. Want eigenlijk is de wereld op dit moment helemaal niet meer wonderful. Looks het die botten hoor, alle ellende? Ja, maar ik vind het wel heel erg. Oorlogen, klimaat. Ja, het is gewoon op dit moment, er is zoveel gaande. Dat je eigenlijk al niet meer kan denken, what a wonderful world. Als gewoon mens. Terwijl er nog steeds wel mensen zijn die nog steeds denken, what a wonderful world. Ik kan overal heen vliegen. Ik koop daar nog een jachtje. Ik doe dat. Het is gewoon het hele consumerism met mensen die eigenlijk een beetje zo of met oogkleppen op de wereld bekijken. En eigenlijk niet doorhebben dat door die beslissingen gewoon landen uitbranden. En uitdrogen. Dus ja. Bist de bot met douane? Ja, ontkomst er net Je onder. ontkomt er niet aan. Als soest het negeren wil, Ja. slag het hier net, hè? Nee. Het is onmogelijk. En ik denk ook, je hebt zoveel mensen die nu ook in armoede leven. Overal in de wereld, ook in Nederland. Het is overal een bende. En je kunt niet zeggen, het een is belangrijker dan het andere. What a wonderful world. Zit die bot dwars? Best jong? Er was Nou. natuurlijk een heerlijke onbezorgde toekomst in Holle Haag. Maar kan dat nog? Ja. Want ga ik een huis krijgen? Ik weet het niet. Heb ik een studieschuld? Jazeker. Het is allemaal, je weet het allemaal niet. En alles wordt maar duurder en duurder. Hoe onbezorgd is de toekomst? En dan ook nog al die dieren die uitsterven. Alle landen die weggaan. Die oorlogen. Er zijn ook denk ik wel iets van 5 oorlogen op dit moment. Het is wel, ja. Ja, het is niks, heftig. Ja. Wordt de wereld echt wekker wordt dus? Ja, ik vind wel dat en zeker vooral ook regeringen. Dat met name ook als het gaat over klimaat. Goed dat er actie vierd wordt. Goed dat er discussie is. Zeker. En ik denk ook niet dat het een het ander uitsluit. Ik denk dat het probleem is vaak met de discussies. Dat iemand zegt, ja, maar hier, ook hier ja, maar ook daar en ook het klimaat. Het is gewoon allemaal niet goed op dit moment. Kan muziek daar nog een rol in spelen? Of... Ik denk dat muziek meer ervoor kan zorgen om, als jij in een hele nare positie zit, om de waan van de dag even te vergeten. Een soort troost. Een soort troost kan het bieden. En daarnaast kun je natuurlijk ook actie voeren met muziek en protesteren. Ik heb dat ook wel heel erg duidelijk in het stuk voor Nesco gedaan. Dat is wel een beetje een soort protest geworden. Hier gaan we verder op praten. We draaien hem eerst. What a Wonderful World. Tussen scrapjes dus. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think Grote hit van Louis Armstrong, What a Wonderful World. En we zetten het Joert even tussen scrapjes, om het zo maar eens te zeggen. Want mijn gast Joert Karmits van de L, die had juist een heel soort zorgen over de toekomst. En dus kun je dit in een hele andere context zetten. Ze is dwaande met muziek, componiste van origine uit Snits via het Bogeman. Via de Romrufte aan de Oosterhaven. Hoe belangrijk is die voor die West qua motivatie? Nou, ik denk heel belangrijk Ja. in die 6 jaar. Toch wel, hè? Ja. Want daar mocht boatje, uitziekje, experimenteren. Ja. En dan een paar jaar later zit in een rongenstaat. Best maar al hier stukken bezig. We gaan straks ook nog een stuk van die Jerrelitten. Maar we beginnen eerst even het Nederlands Studentenkamerorkest, NESCO. En daar moest toen een stuk van schreeuwen. Ja. Wat voor stuk is het worden? Nou, Kist het omschreeuwen op een andere manier? ja. Dus ik gaf mijn thema mee, terug naar de natuur. En toen dacht ik meteen, klimaatcrisis. Dus mijn insteek was eerst de klimaatcrisis. En toen ben ik begonnen met een lament. En een lament is een soort klaagzang uit de middeleeuwen. Dat was mijn idee, om een soort klaagzang te maken.
En uiteindelijk heb ik heel lang nagedacht van... goh, waar wil ik over klagen en hoe beklaag ik het? En ik vind de klimaatcrisis echt heel heftig. Maar voor mij is het niet minder erg dan armoede of femicides... of alle andere dingen die op dit moment op de wereld gaan. Dus het is voor mij meer een lamentum geworden voor mensen die niet meer kunnen dromen. Want dat is eigenlijk uiteindelijk het ergste. Dat je in zo'n afgrijzelijke situatie terechtkomt. Zoals een paar weken terug mensen in bijvoorbeeld Syrië, maar ook mensen in het huiselijk geweld. Dat je in een situatie terechtkomt dat je al je dromen hebt moeten weggooien. Dat je niet meer weet wat je moet doen. En dat je in een soort van wanhopige staat komt. Dus daar heb ik het eigenlijk aan opgedragen. En dat is ook waar het over gaat. Had het een keer vroeger op je eigen dromen? Ja. Ja, een protte zwargen bij mij. Ja. En toen look je het gewoon, dat snap ik. Nou ja, dat is ook heel gezond. Dat look ik mij gewoon van, het gaat niet goed met de wereld. Het kan in dromen ook in de wijs zitten, hè? Ja, ik denk het wel. Maar ik denk ook nog steeds dat ik echt in een hele geprivilegeerde, moeilijk woord, positie zit. Ja. En dat ik nog heel veel mogelijkheden en dromen heb. En gelukkig niet in een uitzichtloze situatie zit. En ja, ik weet niet, het lijkt me zo pijnlijk om gewoon alles te moeten opgeven. Niet meer verder te kunnen dromen. Maar als ik door de natuur loop of terug naar de natuur ga, dan is dat toch wel met een stukje weemoed. Van ja, hoe lang is dit er nog? En hoe lang blijft dit nog zo? Met die opwarming en de verschrikkelijke zomers die we nu al hebben. Afgelopen zomer was de koudste zomer voor de aankomende 10 jaar. Zeggen ze. Ja, raar, Het hè? wordt alleen maar warmer. Ja. Eng. Ja, heel eng. Ja. Goed, dat has proberen te lezen in dit stuk. Ja. Hoe lang is het? Nou, het is 12 minuten. En het idee is ook dat ze hetgeen gebruiken wat de natuur hun heeft gegeven. En dat is hun stem. Dus ze gaan hun stemmen gebruiken. Okay. In alle mogelijke vormen. En bist al bij een repetitie geweest? Of komt dat al je nog? Dat moet nog. Dus ik denk dat ze volgens mij over 1,5 week beginnen ze hebben ze een repetitieweekend. Dat is in Brabant. En vervolgens gaan ze een week naar Friesland. Dat is ook wel eens mooi. Ja. In april. Dat betekent dus ook weer even naar Friesland. Waarom? Ja. Komst in ieder geval. En dan 15 april wordt het voor het eerst opvierd in Sint-Niek. In de Sint-Nieksterkerk, om het zo maar eens even nu te drukken. Dat is altijd al een speelplak West, maar wel heel grappig dat het nog zo bij elkaar komt. Hè? Ja. Dat lijkt me hartstikke leuk. Ja, ik vind het echt heel leuk dat we première in Friesland is. Want ik heb nooit premières in Friesland of iets in Friesland. Nou, wel eens dat er hier iets wordt uitgevoerd op Oranjewoud of misschien in Leeuwarden, maar... Ja, maar goed, wel echt heel daarna leuk. gaat naar Grens, Nijmegen, Utrecht, Eindhoven, Middelburg en Amsterdam. Dus dat jouwt al onder wordt de gruttere ster, inderdaad. Die takkomst misschien wel in Boetelon, misschien in de Ronestad. Ja. Hing is toch nog een beetje op Friesland? Of is het omdat je mem werkt je nog en het is wel goed zo? Ja, dat denk ik wel. Ik denk niet dat ik hier meer zou passen. Ik denk dat ik het wel een beetje ben ontgroeid. Ja. En dat is ook helemaal prima. Ja, en er wordt de wereld in dus. Ja, en ik denk ook, Friesland heeft iets heel moois. Het is heel veilig en de tijd staat voor mijn gevoel een beetje stil. Alles blijft en alles is zoals het is. En dat is iets heel moois, dat je dan in steek komt. Dat je even naar Bakkerij De Haan gaat, lekker suikerbroodje gaat. Lekker taartje bij de Korenbloem. Weduwe Joustra. Heerlijk. Ja. Maar ja... Ja, nee, ik snap die woord. En er wordt dat de beweging komt. Ja, reuring, een beetje reuring. Reuring, ook in je eigen leven dus. Want du hast al zijn, ik jog het wel. Ik kan net een heel duidelijk beeld van wat het worden maakt. Maar droomstiekem wollen ze worden een heel muzikaal bestaan, componisten bestaan. Ja. Ik heb ook de afgelopen... Ik werk natuurlijk eigenlijk ook al fulltime. Dus dat doe ik. En dat is nu mijn huidige bestaan. En dat is echt heel tof. Ja. Dat wil ik denk ik ook wel blijven doen. Je was wel happy van, sis. Ja. Nou, niet altijd. maar ups en downs. het algemeen wel, ja. Ja. Want hoe lang was nog bij die studie? Nog 1,5 jaar. Dus dat wordt nog wel even wat. Ja. Hoe moest je al studeren eigenlijk? Maar dan nog een stuk weer componeren, neem ik aan? Nou, het is gewoon, ik kan gelukkig mijn opdrachten die ik de aankomende 1,5 jaar heb... Ik ben een beetje een speciaal geval op dat gebied. Die kan ik gewoon gebruiken. Dus het is eigenlijk, ik zie mijn master als een soort van coaching. En daarnaast moet je een onderzoek doen. En dat vind ik eigenlijk ook wel heel leuk. Ja.
En maar hoop je dat het verder onder de bak komt. We in ieder geval vaak nou vregen. Ja. Want we hier hebben over Nesco, dat komt al in dus nog. We hebben het op dit stuit met dwaande, qua schreeuwerij, is maar. Hast nog meer opdrachten? Ja, voor nu heb ik Storioni trio liggen. Dan nog een muziektheaterwerk voor Gouden James en November Music. En daarna een vioolconcert voor het Noord-Nederlands met Pieter van Loenen. Drok de zak, begrijp ik wel. Volgens mij komt dat wel goed. Ik vind het ontzettend leuk dat er wierst. We gaan nog wat draaien van die. Ja. Misschien is het even taaljachtje nog. Dat weer de Biennale van Amsterdam 2022. Dus vliegen hier. CO voor cello en low strings. Ja, en low strings. Ja. Van Amsterdam Sinfonietta. Ja, hoe lang has je roes kreun dit stuk? Best lang. Best Ja? lang, echt een halfjaartje of zo. Ja, het was best een hele grote opdracht. Want Maximilian Hornung is echt een waanzinnige cellist. Dus dat was wel iemand waarvan ik dacht, wow, mag ik daarvoor schrijven? Wie is En ook nog Amsterdam. vregen? Of? Ja, ik was benaderd door de Biennale om dit te doen. Ja. En ook de lower strings. En ook de lower strings van de Amsterdam Sinfonietta zijn ook echt zo erg goed. Het was echt een cadeautje, dit project. Ja. Hoe komen ze bij die? Ja, daar is dus blijkbaar de namen opbouwen. Blijkbaar. Ja. Dat zijn hele gekke telefoontjes, denk ik net. Ja, het is altijd heel gek. Ja, een mailtje is het vaak. Maar het is Nou ja, maar er wordt contact zocht met die. Ja. Van, hey Karmiet, heb je zin om dit en dit te doen? Nou, waar weet in ieder geval nog wat voor de toekomst. Ja, deze meneer Hornung, dat is een hele goeie, hè? Ja, hij stond afgelopen weekend in het Concertgebouw met het Netvo solo te spelen. Ja. Iedereen tussen alles wat van die opviert in het Concertgebouw. Want dat zoer een keer. Ja, wel eens bij het vrijdagochtend Spiegelzaal. Heb ik wel eens iets gehad, ja. Dus die muziek had al een keer. Ja. Want dat is De wel... grote zaal nog niet. Nee. Maar Nou, dat mag gewoon gebeuren. hopelijk. Want het is wel een fantastische zaal. Ja. Hè? Ja. Nogmaals bedankt. En we gaan een stuk jerlitten voor dit stuk van Karmiet van de El. Dus, en wat mij betreft tot de volgende keer. Dankjewel. Volgende keer. Hey.